en welkom bij Erpskwerps Echt. Wij zijn een groep christenen die verwachten om binnenkort weer samenkomsten in het echt te houden, waar iedereen welkom zal zijn, in Erpskwerps. Ook posten we elke week een nieuwe video voor een stukje geestelijke bemoediging en versterking vanuit protestant-christelijk perspectief. Ook deze week hebben we weer 3 items voor je. We hebben een lied van Jack Couch dat hij onlangs speciaal voor ons heeft opgenomen. En we hebben een gebed met beelden van de natuur rondom Erpskwerps. Maar we beginnen met een overdenking door Maarten. Heb je ooit iets ingezien dat je nooit eerder had gemerkt en dan plotseling begreep? Ik was stom verbaasd toen ik ontdekte dat de naam The Beatles niet geschreven is zoals het Engelse woord voor kever, maar dat het eigenlijk een woordspeling is op beat, dat muzikaal tempo betekent. Af en toe wordt er iets uitgelegd dat zo duidelijk is nadat je het hebt gehoord, maar dat voordien zo mysterieus was dat het levensveranderend is. Misschien heb je de laatste tijd gelezen over deepfakes en mogelijk over honderden duizenden Facebook-accounts die verwijderd zijn omdat zogenaamde leden waren verzonnen door computers. Als je naar de site thispersondoesnotexist.com gaat, kun je zelf zulke gezichten creëren. Het maakt gebruik van een GAN, een Generative Adversarial Network. Elke keer dat je op refresh drukt, wordt er een nieuw gezicht gemaakt. Kijk hier eens naar. Ze lijken heel echt, maar er is een simpele manier om deze gezichten altijd te kunnen onderscheiden van echte mensen. En dat is door gewoon te kijken. Kijk nu als ik verschillende achter elkaar doe. Zie je het? Het zijn de ogen. Ze staan allemaal op precies dezelfde plaats. Nadat je dat gezien hebt, kun je het niet onzien. Het is net als een tipfout in een reclame of een valse noot in muziek. Misschien heb je de beroemde TED-talk van Benjamin Zander gezien over de transformative power of classical music. Zander was de dirigent van Boston Philharmonic. In zijn lezing, en ik heb hem eigenlijk hiermee in het echt gezien, legde hij heel simpel uit het verschil tussen wat muzikaal klinkt en wat onmuzikaal is. Het is iets heel simpels. Iets nog simpelers is het getal 0. Het getal 0 kwam oorspronkelijk naar Europa vanuit India in de jaren 1100. Het was eerst door de Italiaanse regering verboden, maar de wiskundige Fibonacci gebruikte het in zijn werk. Het werd commercieel populair en vanaf de 17e eeuw werd het een essentieel component van bijna alle arithmetica en de calculus. Met het getal 0 kunnen kleine kinderen ingewikkelde berekeningen maken waarvoor in de klassieke wereld specialisten met een telraam nodig waren. Eén aspect van het evangelie over Jezus Christus is dat het dingen uitlegt waarvoor geen andere uitleg bestaat. Ik wil iets voorlezen uit het boek Handelingen. In dit verhaal is de reizige Filippus onderweg wanneer hij iemand met vragen ontmoet. Nu was daar een Ethiopiër, een eunuch van de hofhouding van de Kandake, de Ethiopische koningin. Hij beheerde haar schatkist en was naar Jeruzalem geweest om God te aanbidden. Op de terugweg zat hij in zijn wagen het boek van de profeet Jesaja te lezen. En de geest zei tegen Filippus, ga naar die wagen toe en blijf er in de buurt. Toen Filippus erheen liep, hoorde hij de Ethiopiër uit de profeet Jesaja voorlezen. Hij vroeg hem, begrijpt u wat u aan het lezen bent? Hij antwoordde, hoe zou ik dat kunnen zonder dat iemand met mij uitleg geeft? En hij vroeg Filippus om in te stappen en bij hem te komen zitten. Hij was het volgende schriftgedeelte aan het lezen. Hij werd als een schaap naar de slacht geleid. Als een lam dat stil is bij zijn scheerder deed hij zijn mond niet open. In zijn vernedering werd zijn recht hem ontnomen. Wie kan over zijn afstammelingen vertellen? Want zijn leven werd van de aarde weggenomen. De eunuch vroeg aan Filippus, mag ik u vragen over wie heeft profeet het hier? Over zichzelf of iemand anders?
Filippus begon te vertellen en met dit schriftwoord als uitgangspunt vertelde hij hem het evangelie van Jezus. En terwijl ze onderweg waren, kwamen ze bij water. De eunuch zei: kijk, water, wat zou mij ervan weerhouden om mij te laten dopen? Hij liet de wagen tot stilstand brengen, ze gingen allebei het water in en Filippus doopte de eunuch. Als mensen spreken over een geestelijke verandering, een bekering zelfs, denken ze vaak over iets heel emotioneels, iets irrationeels, iets dat ons denkvermogen te boven gaat. Maar mijn ervaring, en kennelijk ook de ervaring van deze Ethiopiër, is het tegengestelde hiervan. Ik begon in Jezus te geloven omdat het evangelie dat mij verteld was dingen verklaarde die ik nooit eerder had begrepen. En net als bij het getal 0, de grap in de naam Beatles, de positie van de ogen in de deepfake foto's en Benjamin Zanders' uitleg over muziek, hoe meer ik het zag, hoe duidelijker was dat de uitleg klopte. Het verschil tussen een echte uitleg en een smoesje of een complottheorie is dat hoe meer je kijkt, hoe duidelijker het wordt. Met iets dat je heel graag wil geloven en toch niet klopt, wordt het al maar moeilijker naarmate je doorgaat. John Gray, een atheïstische filosoof, schreef een boek met de titel Seven Types of Atheism. Gray is zeker geen christen en hij besteedt in zijn boek weinig tijd aan de Bijbel. Maar iets dat hij wel beweerde, sprak mij aan. Hij beweerde dat de reden dat de Bijbelse uitleg van de Hof van Eden zo lang zo populair is geweest, is dat het een uitleg geeft voor dingen die anders niet uit te leggen vallen. We zijn heel dankbaar voor de wetenschappelijke en technologische vooruitgang van de laatste 500 jaar. Maar toch zien we ook dat we op geestelijk vlak eigenlijk niet verbeterd zijn. We kunnen een mens in de ruimte insturen, maar we kunnen de zelfzucht niet overwinnen. We weten wat we moeten doen tegen hongersnood, klimaatverandering, oorlog en geweld. En toch weten we niet hoe we die oplossingen kunnen implementeren. Onze sleutelvragen: hoe kan ik echte liefde kennen? Hoe kan ik mij van mijn verleden losmaken? Hoe kan ik anderen vergeven? En hoe kan ik zelf vergeven worden? Deze vragen worden beantwoord door het evangelie van Jezus Christus. De toepassing ervan vinden we in een relatie met Jezus Christus. Als je wilt weten of deze dingen waar zijn, zal ik je deze raad geven. Denk niet na over moeilijke bewijzen, maar lees gewoon het evangelie van Marcus of andere delen van de Bijbel met de vraag: leg dit dingen uit die ik anders nooit begreep. Dat is volgens mij het pad naar het herkennen van de echte waarheid. Dankjewel, Maarten. Wanneer je het evangelie hebt begrepen en het gelooft, mag je rechtstreeks praten met God. En dat helpt dan weer om het allemaal nog beter te begrijpen. Daarom nam Rita ook deze week weer een gebed voor ons op. Voel je vrij om met haar mee te bidden of om rustig naar haar woorden te luisteren en intussen te genieten van de beelden van de natuur rondom Erpskwerps, die zijn opgenomen door Christina. Heer, u houdt van ons, u roept ons en u verlangt ernaar dat wij uw liefde beantwoorden. U vraagt dat wij u zouden zoeken en u belooft dat we u zullen vinden wanneer we oprecht met heel ons hart naar u verlangen. U hebt ons zo ontzettend lief dat u zelfs uw enige zoon offerde om ons te kunnen redden. Al wat u van ons vraagt is: heb mij lief en heb elkaar lief. Gehoorzaam mij, want ik ben God en heb het goed met u voor. U vraagt ons om u daarin te vertrouwen. Heer, zo vaak overschatten wij onszelf. We denken dan
dat we het beter weten en dat we alles alleen wel aankunnen. Maar niets is minder waar. Uiteindelijk zijn we zonder u verloren. U houdt van ons en u alleen kan ons redden voor de eeuwigheid. U bent onze maker en u hebt het recht om van ons te vragen dat we naar u zouden luisteren en zouden leven volgens uw richtlijnen. U weet het beter, zoveel beter dan wij. Wat zouden wij zijn zonder u, o Heer? Want Heer, u hebt ons lief. U houdt van mij. Dankjewel Rita en Christina. Praten met God zoals je Rita hoorde doen in haar gebed, kan ook met behulp van muziek. En dat is iets dat Jack Couch heel graag doet. Hij is momenteel in België en samen met Matt Swanton nam hij het volgende lied voor ons op over hoe het voelt om eindelijk te begrijpen waar het evangelie om draait en het van harte te aanvaarden. We will follow you, Lord. We step out on the ways in the faith that makes us brave, though we are lame. We will follow you, Lord, down the long and dusty road as you lighten every load and take our blame. We will follow you, Lord. You came here from on high. Then you let them make you die so you could rise again. And no matter how we try, your grace we cannot buy. So we lift our hearts to you to wash away our sin, so real life can begin. I will follow you, Lord, though the world seems to have won and the darkness has begun to feel so near. I will follow you, Lord, though my strength is all but gone and the cost of going on just seems so dear. We will follow you, Lord. You came here from on high. Then you let them make you die so you could rise again. And no matter how we try, your grace we cannot buy. So we lift our hearts to you to wash away our sin, so real life can begin. For the outcast and the fool, for all those who lose their way, who leave the bitter and the cruel to find your path each day. Our hearts are feeling hollow and our knees are feeling weak. We've given all we have to follow. It's your courage and your vision and your presence that we see. We will follow you, Lord. You came here from on high, but you let them make you die so you could rise again. And no matter how we try, your grace we cannot buy. So we lift our hearts to you to wash away our sin, and real life can
Dankjewel Jack Couch en Matt Swanton. En dat was het voor deze week. Als er in deze video iets is gezegd waarop je wil reageren, of als je eens met 1 of 2 van ons een kopje koffie wil drinken en vragen wil stellen over wie wij zijn en wat we geloven, of als je ons wil vragen om iets specifiek voor jou te bidden, neem dan gerust contact met ons op. Ons e-mailadres is contact@erpskwerpsecht.org. Ook willen we graag van je horen als je interesse hebt om onze samenkomsten in Erpskwerps in het echt of online mee te maken. En natuurlijk kun je ook zelf de Bijbel lezen en aan God vragen om je te helpen begrijpen wat je leest. En anders zie je ons volgende week weer met een nieuwe video vanaf 10 uur op de zondagochtend op YouTube en op Facebook. Dag!